Intro, en het was Vlaams en we weer bij hun stuk, of dan 3. Yo gasten, we zijn er weer met nog een filmpje over de E30. Wat je kan zien, het is bij de griezen te doen, 318 IS'en. Maar we zitten met het volgende, dat krammen naar de keuringen. Ja, nu hangt er al dagelijkse plaat maar met dat ik nu rally net gekocht heb, ga ik dat op O-plak zetten. Nou ja, dat is allemaal een beetje in de portefeuille. Maar dus, ja, ik ga niet zeggen dat dat illegaal is, maar je weet ze er ook. Hier, kijk ze, die cupzetels die hier zijn. Maar ja, we gaan dat voor de keuringen er voor de zekerheid uithalen. Want kijk dat, die cuppen en de keuringen ben je niet als je daar verder mee zo'n kan laten. Al de rest die hier hebt zit, want kijk, als je dat kan zien een beetje. Dat stuur, dat mag er bluffen. Ja, dat mag, want met dat er een airbag in zit en ja, hou wat, kijk, dan hier nog sminkvingers aan mijn dingetje zit, maar ja, hou wat. Met dat er een airbag in zit en al die nutse kluts, mag er een stuur op zitten. Dus eigenlijk het enige is, met die witte zand, ik heb er nog witte OZ-zand in van worden er hele kleine spacers. Maar in deze zitten dat zijn hier die zwarte zand, ik weet je dat kan zien, ja, ik ga er nou weer uit die kuppen kloïten zijn. Jepla. Kijk, met een ja, wat je er kan zien, is dus ook een beetje heel veel. Oei, we gaan dat hier een keer moeten. Met in de lucht. Lekker. Hier. Kijk, zie je er met die zanden, zitten er dus spacers tussen. Dus dat is eigenlijk ideaal. Kan dus met die zanden hun naar de keuringen gaan. Dus ik ga dat ook doen. En toen ik weer ben van de keuringen, weer de kuppen erin en die witte zanden, want die witte zanden zijn met winterbaan. Maar wat je er kan zien is dat dus een ramp, ja, die auto is ik weet niet hoeveel, maar het is ook ik weet niet waar het aan het regenen buiten. Dus dat ga ik nu doen. En nu ga ik hier die kuppen uit halen. Hier, we zijn nu weer verblind. Oei, met een camera al hier verder in de grond zijn. Maar weet je wat, we gaan dus die kuppen eruit halen, hup, boef. Toen ik goed stofzuigen, maar ja, beest als ze eruit zijn, kunnen we dat dus wel doen. En toen, als dat gebeurd is, die originele zetels, want ik heb de originele nog, er weer in. En die gordels, ik ga dat onder de achterbank leggen en hup, boef, patat, dat is opgelost. Ik ga proberen, maar ja, hoe ik zeg, dat is iedere keer, dat ik ga proberen voor zo'n timelapse te maken. Dat ik zo zet die kuppen eruit halen en er weer in steken. Maar dat is me nog één keer gelukt. Kan ik eigenlijk niet zo goed werken met al die camera's, ze klutsen hier, maak ik maar filmpjes. Plak ik dat aan elkaar en ik zwier ik dat op YouTube. Ja, het is wat dat is, gasten. Ik ga mijn best doen voor er een filmpje van te maken voor naar de keuringen te gaan. En het is toch dat ze me dat niet afkeuren, nee? Of ze gaan het toch aan meemaken, zullen? Ja, nee, we gaan dus manieren proberen te gebruiken, Hallo, tot en draai. Nessa gasten, kijk, kan je er een beetje te verhard zijn. Oh ja, met die toestellen hier is ook dus moet deze zetel dat kan uithalen. Verdomme, oei, hele bul en blutsen erin. Nou goed, zwart. Het is niet erg, eigenlijk is het wel erg, maar ja, goed, zwart. Kijk, het is nu wat dat is, ja, 4 botten lossen, eruit, toen een andere zetel, 4 botten weer vasten en hups, naar de keuringen. En nu met een timelapse hier proberen, ben ik curieus, want oké, je toch gevonden hebt in de camera, maar ja, zwart, we gaan toch zien wat dat is. Gasten, pees dat er gaat uit kunnen. Juist hier nog die gordels hier uit halen zetten, hupla. Die gordels naar achter leggen, hupsa. Die zetel hangt helemaal vast met 4 botten, 4 botten. En ik heb er 4 uitgedraaid, dus dat zo moeten in orde zijn zeker. Ja. Bezig kijk toch? Wanneer ik het test, nee. Oh ja, het is juist, dat staat er nou niet is, nee. Wacht, die moet je juist nog een beetje. Ja. En hoppakee. Zo ik dat deze. Hopla. Voilà zeg. Ik ga je er hier een keer dichter pakken zeg. Het is hier 1 kuppen druut zijn nu. En een keer hier zeg, ja. Dat is hier een beetje een vulbak. Kijk, yo, briel. Maar vind dat maar wel echt hier. Een stukje koeken nog. Ja, we gaan dat niet hebben. Nee, maar dan heb ik gewoon een stofzuiger, de andere er ook uithalen. Maar ja, ik ga dat niet weer doen met een time swap dingen hier, want ik weet niet dat dat marcheert heeft. En toen de andere zetels erin, ja, ik heb het al gezegd. Ja, kijk, en dat hier, in een bazaar. Het is, hups, hieronder. En het gaat dan nooit niemand zien, ben ik dat 20% zeker, ja. Als ik dat eigenlijk allemaal niet slim gezien, En toen kan die gasten in de keuringen achteraf mijn filmpje bekijken op YouTube en zeggen, godverdomme toch niet, En toen ben 2 jaar ga ik daar staan. Ja, ze had ook niet onder mijn zetel. Maar ja, dat is een pas hard, want ben 2 jaar toen. We gaan hier een beetje kabel maken met de stofzuiger. Yo gasten, de vaar zit hier, dat is nog host van in mijn ogen. Maar kijk wat dat er hier staat. Ik weet niet of je dat kan zien. Hier.
de originele zetel. Ja, dat is ook weer nog eens schoon. Ja, het ligt van eens toch een beetje vulligheid in. Maar ik heb dat dus van de zolder gehaald. Maar wat ik nu dus eerst en vooral een doen, nee, dat is eerst uit de mikkerij zetten. En met een Bluetooth zetel, dat is hier nu die gordels. Ik weet niet of je dat hier eigenlijk allemaal wel kan zien, zeg. Gatsverdikken. Maar je kan lucht met mijn telefoonlucht. Maar dus die gordels, of je er kan zien, die gordels hier liggen, ik ga dat eerst onder die achterbank steken. Oh ja, anders zit ik hier weer met hetzelfde probleem. Dat er hier zetels staan, dan moet je zitten prutsen en doen en brielen. Dus, oh ja, we gaan dat eerst gewoon westen. Kijk, zeg, hier zeg. Oeh, brouwelijk, hè. Oh ja, ik ga dat dus eerst wegsteken, moet je toen met zitten en brielen. Dat komt allemaal in orde. Oh ja, en de keuringen, mogen ze niet zien dat er 4 puntsgordels zijn. Hoi, tjolingen. Beest dat eigenlijk wel veiliger is, hè. Maar goed, wat. Haha, voilà ze, kijk daar zijn, want hier kan toe, nee. Hoe goed hebben we dat opgelost zijn? Wow. 4 puntsgordels, wow. Hoe zitten er dit dan 4 puntsgordels, meneer? Ik zie dat niet zitten, wat is dat nu? Hoe kwam hier uit? Alleen maar gewone gordels. Ha! Hé, wij dat ook gedaan, hè, gasten. Mijn preus uit mezelf. Kijk, echt de waarheid. Ha! Hoi, met die straffe lucht hier. En voilà, zeg. Nu, die gewone zetel, die origineel, nou, je staat hier, je kunt het niet zien, maar moet dat dus weer in, hè. Ja, we gaan dat ook een rap regelen, hè. Of ja, hou ja rap. Ga dat weer een beetje deurspoelen en doen en bewerken. Ja, we weten het wel hoe dat in elkaar zit ondertussen. Hier zijn die 2 chopjes, ga ik hier zetten. Voilà. Voilà, zeg gasten. We zitten hier weer in een originele zetel en met een 30 318 IS. Ja, en kan ik zeggen, eigenlijk zit dat ook vrij goed, hè. Nou, kijk, kan je dat naar voren en van achter doen, kan je daarmee doen wat je wilt. En eigenlijk, ja, bij mijn roen zijn dat hier zo sportzetels, maar hier nog wangen aan de zijkant. Maar van deze zijn dat vlakken. En daar is hij ook een beetje sportief, ik heb al zo het gevoel van, wow, ik schuif een beetje net mijn zwaarte, dat zijn maar zo'n boertjes in die roen, maar toch doet dat veel, hè. En daarmee heb ik gekeken voor cupzetels. Zo'n originele interieur met die originele stoffen, met zo'n wang, nou, dat kost nog wel geld. Ik zei, kom, hup, rallycuppen erin. En zo, ja, ho. Maar eigenlijk vind ik dat wel prachtig, hè, met originele zetels erin. Ik zal het hier een keer toegezegd. Kijk, 8 minuten. Ja, weer met de vaardrip in. Hopla. Kijk, de keer hier, zeg. Ja, ho, dat is toch ook chic, hè? Ja, dat past toen, ja, ho. Ja, ho, zwart. Pees je toch dat die cup nou wel weer gaan herrealiseren, hè? Ja, natuurlijk. It's a rally car! Het is een rallyauto. Zo'n veerpotbrui van achter, van voren, van achter. Ik ga nog kijken, want er is een open kaak erin te steken ook. Misschien wel nog een hydraulische aandring, maar ja, eigenlijk wil ik ook van die filmpjes maken, eigenlijk een beetje rallyfilmpjes. En de binnenbaan gaan crossen, een beetje links en rechts zwieren met hat. En op YouTube zwieren, maar ja, ik ga dan eigenlijk allemaal bekijken dat ik dat moet doen, dan een boet arriveren ook. Want ja, stel je maar een keer voor dat ik een filmpje maak, en de binnenbaan heb van links naar rechts en dat de politie aan mijn deur staat. Want wij hebben dat al een keer van een YouTube video. Politie aan mijn deur, ik zei, wat de godvrijs met dat hier. Nu goed, wat, dat is een ander verhaal. Hoe doen we? Ik kan eens eventjes een tukje slapen, maar we zijn weer waar, we kunnen er weer in vliegen nu. Dus die zetel is er al uit, maar aan de andere kant moet er ook nog uit van eens. Ja, we kunnen moeilijk zo naar de keuring gaan, hè. Dus ik ga een keer buiten erin en weer binnen erin zetten. En ja, aan de andere kant verbouwen, hè. Oh, hupla. Ja, maar de kapot best toe doen, zie je. Hopla, je staat weer binnen, we kunnen er aan beginnen zijn. Ja gasten, die zetel zit er weer in. U zit redelijk goed vast, hè. Dat is lekker al in orde, pezen, kijk. Kan aan mijn pedaal, kan een gas in, kan een frame, kan sturen, kan alles doen wat dat moet doen. Nu moet ik hem dus juist nog een keer goed wassen, buitenkant. Maar ik kan er overheen, maar ja, je hebt een beetje vul, hè.
En toen zwiepen naar de keuringen, waar ik al zie wat dat gaat even. Ja, kun ik zeggen. Ik heb dat buiten gezet, maar ik heb zeer wreven heeft niet. Maar ja, dat was je er niet, het is kletsnat buiten. Ik ga moeten rap vrienden, want dat is hier, ja ho. Ik ging je zeggen, ik kan dat eerst keer filmen, maar met dat gaat regenen en doen, kan je dat niet filmen. Maar je draait ernaar en daar staat de rally netten, daar komen de cupzetels in zitten. Nee, wat. Maar ik ga er zeer worsten zetten, toch eerst morgen naar de keuring houdt en stopt dat die mensen hen ochtendhumeur in, of kan je er nog zo aan ook, dat is mijn keuring omdat ze slechte zin zijn. Kan ik naartoe komen met een tasje koffie en zeggen, alsjeblieft zeg, ik ben er voor de keuringen. Jawel, dames en heren, ik heb weer een beetje geslapen, een nachtje en voilà zeg. De machine, wat je kunt zien, je blinkt weer, ik weet niet wat is er wel. Hier aan mijn voet ligt het reservewiel, dan aan een brandblusser en een gevorendriehoek. We gaan naar de rijwetten en we gaan naar de keuring. En wat zijn we toen? Dat we de goede chance zijn. Vroef! Ja, het is top dat we er deuren zijn en als we er niet deuren zijn, gaat het wel eens passeren aan de gazette. Ik zou er een beetje van mijn neus aan maken. Nee, een schaal doen, wat we gaan. En als we er deuren zijn, zijn we er deuren. En als we er niet deuren zijn, toen zijn we er niet deuren zijn. Ja, we gaan het wel zien. Misschien een klein beetje stress. Ik heb misschien nog maar 5 keer een stresskakje gedaan. Maar goed, zwart. Hallo, we gaan er aan beginnen nu. Ja, van deze assen. Kijk hier, ik zeg, ik ga gaan afspraken maken. Eerst toen of, maar moet duren, kijk eens. Hiervoor, boom, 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 boom. Naar daar, en toen boom, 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 naar daar. En toen pas is dat net, godverdomme toch. Oh, meislief. Dus, we zijn uiteindelijk weer geraf van de keuringen. En wat kan ik je zeggen, mensen, naast keer zal ik gaan afspraken maken. Weet je hoe lang dat ik daar gestaan heb? 3 uur. Echt waar, mensen, 3 uur, Dus ja, ik sta er in de regen te wachten. Ja, maar er is een klein probleempje met die auto. Tussen koud en warme durft een beetje te sputteren. En zo maak ik hem de telefoon. Ik zei, verdomme, dat mag niet te veel gebeuren, Dus ik zei, ja, ik ga een beetje laten draaien, ja, en dan ben ik, ja, kijk voor me, rook van de kapot, ja, je was al aan het chaufferen, van eerst echt die stoven vuile bak, met een motor met je stellen geleid, weer met je nageleid, tjolingen, 3 uur aan een stek, daar in die fucking regen staan schuiven en doen, maar echt, de waarheid, mensen, dat was niet hun, Maar goed, ja, zwart, uiteindelijk, het is aan ik, ja. Ja, ik stak daar, boef, ja, ze zit er daar binnen met mijn auto natuurlijk, ja, jong gastje, ja. Hoe dat wel, ja. Je rijdt hem dan mee, boef, over de pet. En ja, ik zag hem net met je lachen. Ja, goed, ja, zwart, totaal. En dan ben ik, ja, het komt er een ander jong gastje, toevallig weer nog een jong gastje, met een bak voor de lucht te meten. Oh ja, kijk naar dat juist staat, ja. En dan ben ik, ze zijn nog zo een beetje aan het communiceren met elkaar, maar niet aan het babbelen, met die. En doet nog zo. Dat een keer, omhoog. Maar ja, pees omhoog, wat is dat hier nu? Omhoog, ja, het is verzeerd, omhoog. Je duwt daar op de huis gehad, verdomme. Hij dan nog weten zeggen, er is 2 jonge gasten, ze vond het over de eerste heen en die derde, woem. Ze vond het over de eerste. En leutte dat aan, maar vent. En ik maar op mijn tanden. Ik zeg, Arne, ootje kalm. Nou, en de boel dat niet moet afbreken, het is al goed verlopen, yes, goedgekeurd. Ha. Alle chance dat het nou ook keur is, want je moet nog verkeurd zijn, maar vent, de keuringen, dat keuringsstation, dat ging niet meer bestaan. Ik ging het gewoon afgebroken, hè. Zo simpel was het. Ga je rol dat werkreis over de auto in orde te zetten, en we zo keur. Dus, werk beloond. En wat me dan nu weer is, keur ik dat zei. Koekoek! Van hier staan die cupzetels er weer in, maar dat af het volgende filmpje zijn we. En ja, ik had het ook, nu liggen die zwarte zand eronder, weer die witte zand, dat is mijn winterbaan. Dat komt allemaal tip-top in orde. Maar dus, de 30, 318 IS is goedgekeurd. En ik kan nu op oldtimer platen, er staan nu 2 jaar tegen dat ik weer naar de keuring moet. Ja, Stefan, bedankt voor het kijken naar de vlog. En alles is, tot de laatste keer, gasten. Yo.